Marius Ola. Vandaar is augustus 19. 20:07 is gezien kan. En we gaan vandaar wel we wat meer van Hühnerfleisch en bij Rindfleisch. Ik hoop die gleichen dort. En we gaan nu wat wezen wat we dort gebruiken. En waar we dat merken. Ik hoop dat wat van uitvallen en die merken dat ook en die gleichen dort. Dankeschön. Okay, da wollt ihr wissen, was wir hier brauchen. Hier haben wir Sojasauce, kann ich das sagen? Sojasauce, Salsa de Soja. Hier haben wir was genannt Worcestershire Sauce. Ja, das kann ich auch im Stuhl kaufen. Und hier haben wir, das ist nicht in der rechten Dose, aber das nennt sich Montreal Steak Spice. En dit marinade, dat gebruik ik voor rindvlees, ruifvlees, hühnervlees, voor alles. Wat ik nu wat doen is, daar wil ik een halve koffer van dit Worcestershire sauce. Ik doe het gewoon niet op een half. En dan een halve koffer soja, salsa de soja. Krijg ze stort en dan doe ik hier nog met zo'n spice. Nicht zu sehr viel, weil dort andere Zuckersalzig. Nou wat je nog één ding wissen. Dan doe je nog een beetje goed de limon, een beetje citronenjuice, doe nog een beetje even. Ik moet zeggen van ongeveer een eetlepel. Ja. En dan drehen we dat zeer fijn durch. En dan werden we dat vlees hier van ongeveer 2-3 Stunden liggen haben. Dan is het zeer week en dat geeft een zeer verder smaak. Ja. Nu staat erin, nu gaan we dat vlees reinmerken. Ja, nu gaan we dat bakvlees, dat breastmeat, smaak afgewaschen, gedreigd. Nou, wat we nemen dan is, dan gaan we den regen hergedraaid. En dan nemen we dan dat in een half snijden. Moet je weer oppassen, maar dat is wel zeer fijn. Ja, kijk maar, dan hebben we 2 fijne derne bieten, waar dit andere ook nog zo staat. Kijk zo. Dus oppassen dat je het niet snijden, dat schaft. Ja, kijk maar. En dan wordt het in een lus en dan wordt het dit plat klappen. Hier hebben we het rindvlees. Hebben we ook al zeer derne schalletjes gesneden. Nu wordt het alle fijn klappen in de lus en dan wil ik het weer wezen. Oké, nu hebben we dat vlees hier in de lus brengen en dan doen we met een hummer. Vleeshummer sehr nah zu klappen, nicht verschlagen, das Kiel hier alles lecker sieht. Wir haben fein dern haben. Kijk mal der. Sehr fein dern haben wir dort. Wo das nächste auch noch so steht. Kijk mal. Ja, wo wir das alles so fein dern klappen. Und da wo das Rindfleisch, aber ja, wo dort Rindfleisch steht, da wo das alle sehr aufwaschen. Die wollen nicht Rindfleisch und Schenkelfleisch rijven hier taub scheren. Dus dat kan nog een krankheid geven. Oké, nu werden we dat Rindfleisch krijgen zo hebben. De nieuwe lus, alles rijden waschen. Dit zijn ze een beetje koller klappen. Kijk maar, op geen plot. Nu hier wil ik weten wat ze weer te doen een plot willen hebben. Ja. Ja, fijn, kijk maar. En dan, die Quella mañana, da haben wir ihm einfach geholt. Ja, nou wat we dan doen is, dan doen we dat marinade hier nemen. Hier. Nu werden we dat hier ganz erzählen. Dan werden we dat hier een stuk 2-3 Stunden liggen laten. En dan wil ik weten wat we dan even geworden doen. Ja, krijg ze start. En dan hier mal aanrieren. Dat het allebei een fijn deeg geperkeld is. Kijk maar dat. Dat zit nu dat vlees niet in de schijnsmaak, maar ik wil niet zeggen dat dat. Kijk zo. Ja. Nu hebben we dit hier 2-3 Stunden liggen laten en dan vandoor weer. Oké, het nächste wat we dan doen is, we nemen deze peperschoten. Zoals je al zien kan, en dan nemen we zo'n buttermassa. Snijden we van binnen een beetje ruim. En weet je, er zijn nog andere peperschoten wat je gebruiken kan, want je deze te sterk zijn, er zijn nog andere.
Ja, kijk maar dat. Waar de alles staat. En daar wil ik je weten wat we het nächste doen. Daar gaan we die plautdietsch starten. Oké, nou wat we doen is, dan nemen we, ik heb hier zo'n stremels kaas. Zo'n slices snijden. Dat ik daar een kleine beetje snijden staat. Ik kan niet een kunstige kaas, dan kan je zo'n fijne feierkantje bitter snijden, om dat we aan de schillen gerne bij hem hebben. En dat je dan weer zo opdobbelen. En dan stop je dat hier zo aan een peperschout neer, zo veel als je er neer kan. Er wordt helemaal wat eruit aan, dat weet je wie. Ja. Fijn volstoppen. Krijg ze start. Kijk maar dat. En dan worden alle volstoppen. En dan wordt je weten wat we het nächste worden doen. Dan worden we deze baral met vlees en spaak. Ja. Krijg ze start. Nou, alles is start en dan wordt je weten wat we het nächste doen. Dankzij. Oké, dan wil je maar weten wat we hier aan doen. Hier hebben we al een beetje spaak. En dan doen we daar een beetje zo'n geperkeld heinenvlees. En dan nemen we deze peperschout. En dan rollen we die aan. Beetje zoals je een baby aanrolt. Dan krijg je start. Ja, en wat er even blijft, dat snijden we af. We willen het niet te geraakt, licht dik. En dan hier hebben we die nog al een beetje, ik wil je nog heenwezen. Hier waar we ook krijgen we kunnen wezen. Waar een beetje spaak, zo staat hier waar de haal een. En dan een beetje heinenvlees, dan eerst een beetje gespeeld, ik weet dat ook, maar dat is dat weird. Ja. Waar we hier waar een beetje peperschout nemen. Waar we die waren al met spaak. Krijgen ze start. Ja, dat je hebt een beetje gespeeld, maar kijk maar dat. Nu gaan we die met 10 pullers. Plus dat ik je eentje hebben en hier moet je de losnemen, dus dan spek ik je. Krijg ze start, dan kijk maar. Dan hier nog een start. Ja. En dan gaan we die nächste, en dan gaan we die alles start herhalen. Met heinenvlees en de andere met rundvlees. Ja. En dan gaan we die baken. Dankzij. Oké, en dan zijn er zo'n mensen die zeggen, oh, maar ik wil aber niet peperschouten. Hé, dan broek je ook niet. Dat is geen trouble. Weet je wat je dan doet? Neem je hier een beetje kaas. En dan neem je hier wat heinenvlees, kijk je mal dat. En daar rollen we dat ook smaakt hout. Ho, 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 ja, krijg ze start. Zo. En dan nemen we deze 10 puller en dan puiken we die aan terug. Door het spaak, kijk maar dat. Dan merken we zo'n start. En dan hebben we ook met rundvlees, kijk maar dat. Waar we hier waren spaak. Krijg ze start, waar 2 stremels spaak nog. Kijk maar dat. Ja. En dan nemen we dat rundvlees, dan we dat ook hier zo staat. Het huis waar ik niet van hoeveel wat bij bleef, maar we waren weer pro. En dat ook zo staat maar abraham met een burrito. Ja. We willen niet te schrakelijk veel spaken. Anders we willen een schijn crispy hebben, of een rijst. Ja, dit is je dan een beetje zo'n rundpasta en een daakeier rolt. Ja, kijk maar dat. Waar dit alles zo staat. Und peperschouten. En daar willen we meer merken. Oké, dan wat we het nächste doen, dan hebben we hier zo'n fijne Peter Isers stainless steel. En dan nemen we die. En dan spekken we die hier smak op. Wow. En daar willen we die op te 4 brengen. Zeer fijn. Hier wordt nog een fles nemen, dus is dit. Kijk maar dat. Zeer fijn. Dit is een vader place te werken zijn. Oh, wat die worden smaak bruin bakken en daar willen we zijn wat die wordt lopen. Ja,
Oder alles ist das. Und dann hier wie noch das ewig gebliebene Hühnerfleisch. Das specken wir dann auch bloß ab und dann backen wir das so start. Ich glaube, wir wollen von der sehr schön mehr haben. Ja, check mal, nu haben wir die Plastikjes til gebracht. Das ist sehr Geschmack. Weil ich das wissen, was ich gut sein. Ich muss euch da einmal wissen, wo das ist. Die feine Kugeln hier. Und check mal. Die Plastikjes, die fängt an sehr Geschmack zu lohnen. Das ist richtig so schön. Okay, da will ich mal wissen, wo das ist. Nu haben wir diese Plastikjes sehr fein gebakt. Und ich check mal das, wo die Tempelste nehmen, wo die noch bei sind. Hey, sehr fein knusprig. Check mal das. Das ist Hühnerfleisch. Und mit, aber check mal das. Nu wollen wir uns mal ein kleines Strämelchen aufschneiden. Was je das kann je eten mit Schmonfaten, Eetschakken, Schaublinden, Riesen, was immer je wollen. Ich will je doch mal von dicht bewiesen. Das wird von dir aber sehr schön schmecken. Check mal dort. Ich hab je mehr an das auch. Dort erst das wird. Dankeschön. Und sei uns das nächste Mal. Naja, ich kann das einfach nicht uithouden. Ich will Ihnen das noch einmal wiesen. Das ist dann von Rindfleisch. Ich weiß, wie das sein kann. Immer haben. Schmeckt sehr schön. Dus ich sage, ich kann das mit Schenkje, mit Eetschakken, Schmonfahrt, Schaubeln, Ries, alles gut eten. Ich will bloß groß selber. Noch ein Ding, was ich will sagen. Weil dann das mehr nicht merken, dass ich nicht weiß, dass das Fleisch asylen. Gewöhnlich dürfte ich einmal noch 1 oder 2 Eetlepel Olive Oil nehmen, und Olive Schmutz, da geht kein anderes Schmutz. Dann bleibt das Fleisch viel Suppe, ja, dann wird es nicht so ütreden. Aber wenn wir hier einen Speck haben, dann ist es so schmutzig, dann reicht das nicht mag. So, ich tue gewöhnlich 1 oder 2 Eetlepel da mag. Tue noch viel einer reinwerfen das. Und so ich sage, da brauche ich alles. Schweinfleisch, Rindfleisch, Schulzfleisch, alles. Was immer ich ersüdeln da, das gibt einen schändlich schönen Geschmack. So. Hoho! Ich hab gemerkt, das essen wird Arbeit, aber das sure erst das wird. Dankeschön.